Wat ben je aan het doen? Dit waar. En wie is dit? Uniek. Uniek is het. Uniek zei ik. Ik zal het vergeten. Nou, hier is mooi. Taik? Aardig multje. Huh? Waar? Hier. Wow. Het haast om. Dat is Sally. En dat is Rijntje. Dat is Rijntje. En Rijn? Dat Rijntje. Ja. Heel goed. Rijntje. En Rijn? En Rijn. En? Tije. Tije. En? Man. En Tije en Lem. Rijn. Dat is uniek. En Uniek. Ik zoek het voor. Man. Ja? Dat is een goed woord. Nee? Nee. Wat was dan? Was een elastiekje erin van? Hoe je het hinder? Nee. Dit is net uniek. Rijntje, ja. Ja. Daisy. Oh. Dat hier. Kun je er naar me bij? Nee. Ik help. Ik heb er ook bij weg. Oké. Wat was het? Dat is de elastiekjes erin. Zo, klaar. Nee, net kleren. Oh. Ik ben nou nog wel bij. En zeg weg vast. Nou weg vast. Rijn, wat ben je aan het doen? Is het vissen? Ik heb een ruimte, maar een stukje. We zijn even naar shit om te scheppen. Geertje? Ja. Silo even naar rondje rijden. Ze binnen onthennen wij rijden omdat het buiten echt vet hut waait. Dus wat weer het, windkracht zo'n of zo? Ja, maar volgens mij is het meer. Dat is gewoon een bui aan. Oh, nou, het waait nog hudder. Ja. Volle hudder. Is er hier nog? Is het erbij? Ja, met wel. Het met. Nee.
En ik zal even een rijntje verder vlechten. Begin is het. En ik met z'n allen dan even zien dat het goed gaat met mijn baan. Ik ben aan het vissen. Maar de zwiepen. Geertje. Hey. Hoi. Mooie vlechtjes dat de Oda juist dingen. Hier hebben we Yellow. Oh, Yellow heeft nog net mooie vlechtjes. Dat komt nog. Lianne. Hoi. Dit is Mathilde. Hey, zie je hier? Mathilde. Ginny. Joehoe. Ginny. Marije. Hallo. Wat is het? Dit is Reina. Hey. Hallo. Sjors. Hey Sjors. Pieter. Renzi Janko. Hallo. En Rijsie. Hoi. Nou. Ik had een goed zien. Dit is Tekla. Tijrein. Dit is Sanne. Hey Sanne. Hier hebben we Jacobien. Hey. En Johnny. Johnny. Hallo.
Hester, die stond krijgt maar haar voet in de drinkbak. Dus ze maken er een bende van hier. Zo, mevrouw? Oh. En hier hebben we Frida. Hey Frida. Hallo. Het is wel een beetje gek dat je net meer uniek stuurt. En dat Rijntje je net meer stuurt. En Sally stond vaak daar ergens. Dat is wel een beetje raar. Maar ja, we moeten rond een maatje. En gelukkig kon ik ze zelf houden. Wat is het? Hey. Nou, normaal gaan de oudere hinders hier altijd, nou die werden wel verkocht. En hoort er aan alle jonge hinders. Zoals Mathilde. Maar gelukkig kon ik de oude hinders houden. Daar maar beginnen. Met de fokkerij. Dus probeer die.